Op nieuwjaarsdag konden Houtenaren het nieuwe jaar sportief beginnen met een frisse duik in de Rietplas. De temperatuur was dit jaar gelukkig iets minder koud, met een buitentemperatuur van 4 graden en een watertemperatuur van 9 graden Celsius. Toch kon het Houtens evenement zich verheugen in een toenemend aantal aanmeldingen en toeschouwers. Het was dit jaar alweer de 14e keer dat de nieuwjaarsduik in Houten georganiseerd werd. Blijf jij maar liggen in je bed. Wat ik zeggen wil is kom, maar ik meen het. Ik ben zo blij dat jij hier bent. Na een gezamenlijke fitnessopwarming op muziek gaf wethouder Van Lieren om 12 uur het stadsein om het water in te rennen. 3, 2, 1, go! Ja, hij weer terug. Ja. Hij mag al 2 keer. Ja, ja. Yo! Zo'n 600 deelnemers van jong tot oud renden het koude water van de Rietplas in en we daarna snel weer uit. Voor alle deelnemers en toeschouwers was er na afloop warme soep met natuurlijk worst.